25 januari is het dan zover. We gaan naar Lena toe. Snoepje. Alternatief LVK. Lena toe. Afgekeurde vastelovensliedjes voor het LVK. Kleuren van de paarse hei. Of gewoon slechte vastelovensliedjes. Stuur je slechtste vastelovensliedje naar bende@l1.nl en win kaarten voor het grote LVK. Bende vastelovensliedjesconcours. Mij doen! Ja, en we kregen nu echt langzaam maar zeker, dan druppelen de inzendingen binnen. Dat betekent dat we echt een selectie moeten gaan maken straks, Onno. Ja, een strenge selectie. Ja, absoluut. Het moet echt slecht zijn. Er moet echt een slecht vaste leuvensliedje zijn. Aan de telefoon heb ik Luc Volders. Dag Luc. Hey! Goedemiddag. Dubse zin. Ja, goedemiddag. Ja, ik heb er zeker zin in, ja. Vanmorgen opende ik mijn mailbox en dan kom ik muziek tegen van Walter Nita. Walter Nita en de Klomp, ja. En de Klomp. En toen had ik er gewoon helemaal niet meer aan gedacht. Zo nu komt er met dat Walter Nita echt, nou, dat is een legende in Dat is Maastricht, een hè? levende legende in de buurt. Maar toch ook in Nederland, denk ik. Van de PS vroeger ook, hè? Ja, de Press, ja. De Press. Press. En nog wie andere bandjes ook gezongen. Onderberg heeft er ook in gezongen. Ja, nee, zo heet die band ook. Zo heet die band, Onderberg. Weet ze ook meteen wat voor soort optreden dat... Het is niet Onderberg. Nee. Oké. Nee. Walter Nita, het samen met... Samen met de Kanja, ja. Samen met de Klomp dus een liedje geschreven voor de vastelovend. Je hebt ook metgedaan aan het echte LVK, hè? Ja, met een mooie vriendin met om. Hoe komt dat dan? Met dit liedje. Ik heb Bert Achter gebeld uiteindelijk. We mochten niet meedoen. Waarom niet? Ja, waarom? Ja, het wordt dus echt te slecht, denk ik, ja. Maar ja, ik heb daar met diverse correspondenties nog over gehad, maar ik kom er niet doorheen bij Bert. Ah, dat is echt zo. Ja, maar, volgens mij heeft Bert ook op de site van ons gekeken. Dus hij het optreden wat we gehad hebben in Meersen. Ja. En dat is toch wel gaans uit de hand gelopen. Wat is gebeurd dan? Ja, we hebben 3 keer de band moeten starten voordat we uiteindelijk... dat Walter de tekst... we gewoon de teksten gaan schrijven. Ja, Korsakov, hè? Of niet? Korsakov, ja. Ik weet niet wie dat drank heeft. Oei. Dus het optreden ging helemaal de mis en volgens mij is er nog van de bühne afgevallen. Klopt dat? Ja, de veel begin van zo van de bühne af. Dat er ging ze geen kruik pakken, maar dat mislukte nog een beetje. Maar het is allemaal gigantisch uit de hand gelopen. Dus eigenlijk de laatste 30, 40 jaar is dat eigenlijk gebeurd dat Dexter toch bij zijn optredens. Heb ik wel eens gehuurd. Maar het is wel een geweldige zanger, dat wel, hè? Het is fantastisch om te jaren smurgens terug. Oké. En als je met daar dan us LVK, denk je dat Walter niet daar dan ook met kan komen? Ja, als het smurgens is, dan kip er met. Dan is er nog wakker. Ja, precies. Nou, het is middags tussen 1 en 4, maar dat gaat zeker lukken. En hoeft zich wel helemaal niet bang te zijn dat er de tekst vergeet. 25 is het, hè? Ja, precies. Alles werd goed geplaybacked. 24e? Ja. Dus de dag voor het echte LVK. En het echte LVK. Ja. Oh, shit. Daar is ik aanwezig? Ja! Oké, nou fantastisch. Nou begon het nummer alvast even draaien, kijken of het echt al te slecht is. Ik zou zeggen, kondig het zelf maar heel even aan. En hier is dan Walter Nita en de Klomp met het fantastische lied. De Zijkerstiek, Klaverbrood. Dat was duidelijk, bedankt wel. Oké, hoi. Hey, tot dan, hoi hoi. Ging naar de klompenzitting, want daar zou ik zingen. Gezellig bij de mansluit onder ons. Ik zeg tegen de vrouw, du moest mich even brengen. En breng de auto dan maar weer naar huis. Mijn vrouw vertrok, mijn vriend die komen en het feest begoed. Een paar uur later was weer totaal los. Hier is het los, hier is het gezellig. Ja, er is slechts stemming in de boel. Iedereen dit met, de stemming is geweldig en bezekerd. Die kwijverdroom. Hier is het los, hier is het gezellig. Ja, er is slechts stemming in de boel. Iedereen dit met, de stemming is geweldig en bezekerd. Die kwijverdroom.
is al het jaar geleden dat we moesten spelen voor Zwarte Piet en ik als Sinterklaas. Nou dat verbieden kinger ons hand zou gegeven, zijn weer met de klomp naar Bunkeraas. De haverman, die keek niet bij, want wat vloog in het rood? Geen sokkenrood, maar wakker voor de hond. Hier is het los, hier is het gezellig. Ja, er is de stemming in de boel. Iedereen dit met, de stemming is geweldig en de zeker die kwijt het goed. Hier is het los, hier is het gezellig. Ja, er is de stemming in de boel. Iedereen dit met, de stemming is geweldig en de zeker die kwijt het goed. Weer dan later aan de hemelpoort. Weer vroegen weer, morgen weer naar binnen. Hij stuurt weer ons dan door naar het hemelscafé. Komt weer de band van deur af aan beginnen. Hier is het los, hier is het gezellig. Ja, dat is de stemming in de boel. Iedereen ligt met, de stemming is geweldig en de zeker die kwijt vertroet. Hier is het los, hier is het gezellig. Ja, er is de stemming in de boel. Iedereen ligt met, de stemming is geweldig en de zeker die kwijt vertroet. Geweldig slecht nummer van Walter Nitra en de Klump. Heerlijk. En de Klomp. Nou, als mensen nog het willen insturen voor het alternatief LVK, dat kan nog wel. Maar het is echt beperkt onderhand. Want we moeten een selectie gaan maken als het zo doorgaat. Het stremt echt binnen. Ja, er komen echt ontzettend veel slechte liedjes binnen. Dus we moeten echt gaan uitkiezen welke liedjes nu het allerslechtste zien. En ook de gooie liedjes, ja. En Guus Katsop heeft nog steeds niks ingestuurd. Die zit in de studio het ganse weekend waarschijnlijk. En ja, dat is altijd gewoon uber slecht gewoon. Dus, ja, dat verwachten we ook echt een slecht nummer van.